Anthony Nesty, 25 november 1967, Port of Spain, Trinidad. Olympisch zwemkampioen, hoofdcoach Nationaal Herenzwemteam VS. Anthony Conrad Nesty werd geboren op Trinidad. In 1968 emigreerde het gezin naar Suriname. Zwemvereniging De Dolfijn ontdekte Nesty's zwemtalent. Vanaf 1981 won hij 3 maal achtereen de Surinaamse zwemmarathon. In 1983 zwom hij als eerste Surinamer de 100 meter vlinderslag binnen 1 minuut, 59,4 seconden. Nesty kreeg in 1985 een beurs voor het zwemteam van de Bullis High School in Florida. 2 jaar daarna won hij goud 100 meter en brons 200 meter op de Pan-Amerikaanse Spelen in Indiana. 2 jaar daarna won hij goud 100 meter en brons 200 meter op de Pan-Amerikaanse Spelen in Indianapolis. In 1988 werd hij in Seoul Olympisch kampioen op de 100 meter vlinderslag. De eerste Surinaamse Olympische medaillewinnaar, tevens de eerste zwarte Olympische zwemkampioen. In 1991 werd hij wereldkampioen 100 meter in Perth, Australië. Vanaf 1999 coachte Nesty in de VS. In 2022 werd hij hoofdcoach van het nationale herenzwemteam en won tevens de George Haynes Coach van het Jaarprijs. Nesty werd benoemd tot commandeur in de ereorde van de Palm, 1988. Het Nationaal Indoor Stadion werd hernoemd tot Anthony Nesty Sporthal. Hij werd opgenomen in de International Swimming Hall of Fame, 1998, en de University of Florida Athletic Hall of Fame, 2002.